welkom STEENBOK. Het is de tweede week van februari. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun en de positieve alignment to energy. De energie in deze week, STEENBOK, is zeer sterk, want jullie STEENBOK komen achter hoe een ramely of boodschappenmannen hebben zoveel geld bijgekomen. Mensen recognize dat deze man hebben een heleboel geld genomen samen met Elia. En nou mensen nou is achtergekomen de oneerlijkheid van deze mensen. 88 en 55 transition is here. Transition is here for a Scorpion. Transition is here for a Vatman person. Dus geen nieuwe start voor een ramely of boodschappenman en een tweelingvrouw. Mensen nou recognize wat deze ramely of boodschappenman en een tweelingvrouw heeft gedaan. Mensen nou recognize dat some sort of bedrijf dat ze hebben gezegd dat is van ze. Mensen recognize dat ze fraudeer jullie STEENBOK en gebruik jullie STEENBOK data en informatie. Mensen nou recognize wat deze mensen hebben gedaan. Hier zien wij de energie van een Vatman weeskal of tweeling vrouw. En mensen recognize dat deze vrouw is een fraud. Nou, voor sommige van jullie, als je hebt een broer of een schoonzus of een deze man is een ramely of boodschappenman. Recognize dat een tweeling is een kreeft, een Scorpion, heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Dus deze vrouw is kapot voor some sort of a fraud. En mensen recognize dat een Vatman weeskal of tweeling is connected met een Leo man. Dus het is een situatie waar een heleboel mensen nou komen achter een heleboel fraud dat was creëerd. En het is een situatie waar mensen recognize van 88 is dat een Leo nou, mensen recognize dat een Leo heeft ook gecollaboreerd met een tweeling en een Leo vrouw en een Leo man heeft gecollaboreerd met een tweeling en hebben creëert some sort of zaken en hebben een heleboel geld geaccumuleerd door de verbruik van jouw zaak of jouw ondernemen informatie. Geen nieuwe start is hier voor een Leo man. Deze Leo man is nou gepakt voor wat hij heeft gedaan. Mensen gaan nou recognize dat deze Leo man had een heleboel geld genomen en deze Leo man verbruiken een Scorpion data en informatie om een heleboel geld te krijgen. Is zoiets als deze man wordt kapot. Oké, dus wat we zien hier is geen nieuwe start voor een Leo man dat gebruikt een Scorpion data en informatie. Een Leo man is nou verdrietig omdat deze Leo man dacht dat hij of zij kon niet worden gepakt en hij is nou gepakt. De energie van de 10 van Pentacles, mensen gaan nou recognize dat een weeskalvrouw samen met een Leo en een Vatman hebben heleboel geld verdiend aan de volste benodigdheid. Dus een stierman is in een heleboel problemen. Dit is een les voor een stierman. Een stierman heeft heleboel geld verdiend. En mensen zitten nou te kijken hoe komt deze stierman aan zoveel geld. En deze mensen nou recognize dat een stierman had gecollaboreerd met een groep van mannen om heleboel geld te krijgen over jullie rug of jullie onderhoud. Some sort of a contract om geld te krijgen. Dus het is een situatie waar deze mannen allemaal werken jullie STEENBOK tegen om geld over je rug te verdienen. Dus het kan dat ze gebruiken ondernemers data en informatie, ze gebruiken ondernemers informatie en nou mensen komen daarachter. Oké? Een stierman en
Romley of en de visgrave of Scorpion vrouw is now onder problemen. Deze Scorpion vrouw is kapot. Een steerman en een Scorpion vrouw had gecollaboreerd en deed iets dat was niet boven water. En die is nou kapot. Ik weet niet, het is een koppel. Wie zijn deze mensen? Maar verdriet voor deze mensen. Je wordt succesvol over een steenbokman en een visgrave of Scorpion vrouw. Jullie oude dame zit lekker. Vanwege dat jullie oude dame zorgen and bring some sort of a zorg in position met je zaken en met je house. So it says, jullie oude dame bring balance terug in your world, in work en in je leven. Doordat de geheim is nou uitgekomen en een heleboel mensen nou recognizen de valspeling van wat zit te gebruiken. Ik zie dat een Scorpion stuur je heel veel liefde. Een young Scorpion. En zoiets als een young Scorpion recognize dat jullie steenbok vrouw echt opgestaan voor ze. Om ze te beschermen van een groep van mensen. Dat hebben ze in een chaotische situatie gebracht. Geheim, helemaal geheim houden. En mensen gaan nou recognize, omdat je ziet die energie van de ogen prinses en de geheim dat is gehouden over heleboel geld. En je vrienden is zoiets als allemaal van je vrienden zijn gepakt. En het is een situatie dat mensen recognize dat je vrienden hebben je teken gespeeld. Een heleboel mensen nou gaan recognize dat een heleboel mensen was gewoon false. Oké. Dus op de workfloor, een heleboel van jullie steenbok mensen gaat even recognize dat een weeskal of tweeling was false. Mensen gaat even recognize the collaboration met het Leo en een tweelingvrouw en wat ze heeft gedaan. En die recognize dat een maker had samen met een Romley of boodschatten ook daaraan gewerkt. Mensen gaan nou achterkomen dat een weeskal heeft heleboel geld genomen en deze weeskal gaat in de gevangenis. Oké. Omdat deze weeskal hebben heleboel geld genomen om de valse benordelijkheid. Deze weeskal hebben een Scorpion vrouw en een steerman opgelegd. En deze persoon had een heleboel geheim over een heleboel geld. Hoe deze persoon heeft heleboel geld verdiend om de valse benordelijkheid. Dus er is een situatie waar deze geheim komt uit en het affect kennis. Dat kennis had samen met andere mensen heel veel geld verdiend aan de valse benordelijkheid. Dus mensen recognize nou dat een maakvrouw, een oud maakvrouw in een bank financial institution heeft heel veel geld genomen aan de valse benordelijkheid. Dus er is een corporation institution en this corporation institution is zoals een oud Scorpion vrouw recognize dat een oude maakvrouw had heel veel geld genomen en dat jullie steenbok had de geld niet krijgen, maar een oude maakvrouw was degene dat neemt de geld. Dus het is zoiets als geld moeten naar je rekenen toe en mensen nou recognize dat de oude maakvrouw in een bank of financial institution was degene dat had genomen een heleboel geld wat je moet krijgen. Dus die is nou onto een maakvrouw in een bank financial institution en recognize dat deze maakvrouw is niet de eerste keer dat soort of situatie is nou boven water gekomen. Dus steenbok, deze week is een goede week voor een heleboel van jullie zakenmensen. Omdat het zoiets is, mensen gaan nou recognize een grote diefstal in een bank financial institution. En hoe een maakvrouw samen met een kreefvrouw en een weeskal hebben een heleboel geld genomen. Geld dat je moet hebben krijgen. En deze drie vrouwen hebben de geld genomen en opgedeeld. En mensen komen daarachter. Dus succes is in
De crowning van de week, omdat jullie STEENBOK mensen wordt succesvol overkomen oneerlijke spelletje dat was creëerd. En mensen gaan nou recognize hoeveel geld een leerman en zijn tweelingvrouw had geaccumuleren door de verbruikse van u en je informatie en je documentatie. En dat is, komt boven water. Some sort of a problematic situatie voor een boodschattevrouw. Mensen gaan recognize de connectie van boodschattevrouw en een waterman, weeskal of tweeling. Mensen gaan nou recognize dat een boodschattevrouw is de moeder van een waterman, weeskal of tweeling. Dus als we kijken de nieuwe start, it is so it says, mensen in authority is zo blij dat ze is nou achtergekomen wie deze Ram, Leo of boodschappenman is. Omdat mensen gaat deze man even pakken voor heleboel diefstal. Heleboel van jullie komen achter dat deze Ram, Leo, boodschappenman verdriet voor deze man, omdat de tweeling, deze man en zijn vrouw, verdriet omdat een Scorpion is nou blij dat de geheim over vrienden en kennis is nou uit. Mensen in authority, en ik zie de huis van Waterman is authority. Nou, zet some sort of a bescherming. Teken jullie voor wat is gebeurd. Oké, dus verandering kom op. En deze Ramley of boodschappenman en een maakman krijgt geen nieuwe start. Samen met een STEENBOK-man of een stierman. Van wekens doordat mensen nou recognize dat deze mensen hebben een grote fraude gecreëerd. Dus deze man heeft nou some sort of a verdriet. Deze man en zijn moeder hebben een heleboel verdriet. En mensen recognize dat deze mensen hebben een young Scorpion teken gewerkt. En nu allebei, alle data, informatie, vrienden, kennis, dat heb je teken gewerkt. STEENBOK is nou boven water gekomen en jij bent zo, het says, jullie verdient wat je hebt gekregen. Als stier, een zakenman is nou gepakt worden voor een fraud en een crime. Dus daar zijn bepaalde mensen dat echt gaat opgepakt. En een stierman wordt opgepakt, een weeskal wordt opgepakt voor de diefstal van een heleboel geld. Omdat hier zie je dat mensen in higher authority zitten nou te recognize wat deze man heeft gedaan. En er gaat echt geen nieuwe start voor deze man en zijn tweelingvrouw. Dus je ziet dat deze man zijn echte tweelingvrouw. En hij heeft iets gedaan. En ze is nou van op de hoogte dat een waterman, weeskal of tweeling is connected met deze man. Oké, dus als is de broer of wie is ze en wat ze heeft gedaan. Maar ik zie verdriet voor de moeder van deze waterman, weeskal of tweeling. Van wekens dat de moeder nou recognize wat deze waterman, weeskal of tweeling heeft gedaan. Dus oude vrouw, oude STEENBOK vrouw. Mensen nou recognize wie een maakvrouw is in een bank financial institution en hoeveel geld deze maakvrouw hebben van jullie genomen. Dus je ziet de energie van de 10 van Pentacles en deze bank financial institution recognize omdat this is like bank financial institution, maar het komt op ook als some sort of institution gaat recognize dat een maakvrouw voor een hele lange tijd zit heleboel geld te nemen, omdat deze maakvrouw heeft some sort of a bankrekening gecreëerd voor een waterman, weeskal of tweeling. En deze waterman, weeskal of tweeling zat heleboel geld te nemen. Dat was niet van ze. Dus, dames en heren, en zo is sommige van jullie dat werken in een bank financial institution gaat nou achterkomen en recognize wat mens was aan het doen. Een maakvrouw, een visvrouw, een tweelingvrouw en de boodschappenvrouw. En zo is deze, alle deze vrouwen het gecollaboreerd samen met de maakman en een leeuwman en creëer
een situatie tegen jullie steenbok om een heleboel geld te verdienen van jullie steenbok. En nou, mens, het is nou boven water gekomen. Dat is huge succes voor jullie steenbok. Dat is best wel goed. En ik zie dat deze leerman samen met de maag moet een heleboel geld even gaan terugbetalen aan de scorpion. Voor wat ze heeft gedaan tegen een jong scorpion. En ze gaat nou recognize dat er was een heleboel geheim met geld. En een maagman zit daarachter. Nou, dames en heren, ik wens je een fijne week. Ik hoop dat jullie krijgen geld terug van deze leerman. Het is echt schaamloos wat een leerman en een tweelingvrouw heeft gedaan. De maakvrouw en een visvrouw is een fox. Dus sommige van jullie op de werkvloer gaat even recognize wat de maakvrouw en een visvrouw heeft gedaan. Een maak en een visvrouw samen met een waterman of tweelingvrouw hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En sommige van jullie steenbok gaat deze mensen ontslagen voor wat ze hebben gedaan. Dus hier, ze gaat even pakken een Ramlier boodschappenman om een heleboel geld even terug te betalen. En hij of zij krijgt geen nieuwe start. Steenbok, vrouwen die hebben zaak, een heleboel geld komt terug naar je zaak. Mensen recognize dat mensen hebben je gefraudeerd. Heleboel geld. Namaste.